De loting van de Champions League is inmiddels bekend voor Ajax. En ook dit seizoen valt er weer genoeg te verdienen in het miljardenbal. En dus zal Mark Overmars zijn portemonnee er vast bij pakken. Want hoeveel is er nou precies te verdienen dit seizoen? Nou, wij zetten het even voor je op een rijtje in een korte video. Door de directe kwalificatie voor de Champions League kan Ajax meteen 15,25 miljoen euro startpremie bijschrijven. Maar dat is niet alles. Want op basis van de coëfficiëntenranglijst krijgt Ajax er nog zo'n 20 miljoen euro bijgeschreven. En tel daarbij nog even de tv-gelden voor de poolfase op. En directeur Mark Overmars kan zo al 40 miljoen euro in zijn kluis stoppen. De kaartverkoop voor de groepsfase levert Ajax doorgaans zo'n 6 miljoen euro op. Maar dat bedrag zal dit seizoen natuurlijk minder hoog uitvallen vanwege de coronacrisis. Ook staat de club mogelijk een klein deel van de Champions League inkomsten af aan andere eredivisieclubs als solidariteitsbijdrage na het vroegtijdig gestopte afgelopen seizoen. Op basis van de prestaties in de Champions League kan Ajax mogelijk nog een veel hoger bedrag bijschrijven. Zo levert een overwinning in de Champions League maar liefst, jawel, 2,7 miljoen euro op. Een gelijkspel is goed voor 9 ton. Bij overwintering wordt een Europees avontuur voor deelnemers nog interessanter. Plaatsing voor de 8e finales levert 9,5 miljoen euro op. Een kwartfinale plek 10,5 miljoen euro. Deelname aan de halve finale 12 miljoen euro. En een finale plek maar liefst 15 miljoen euro. De winnaar van de Champions League krijgt daar nog 7,5 miljoen euro bovenop. Zoals gezegd plaatst Ajax zich dus voor de 3e keer op rij voor het kampioenenbal. De afgelopen jaren zagen Overmars en Van der Sar al een miljoentje of 140 Amsterdam binnenrollen. In het succesjaar 1819, waarin Ajax de halve finale van de Champions League behaalde, verdiende Ajax bijna 90 miljoen euro aan de Champions League. En vorig jaar stond de teller, ondanks de uitschakeling in de groepsfase, toch ook op ruim 50 miljoen euro. Op 20 of 21 oktober spelen de Amsterdammers hun eerste groepswedstrijd. De vraag is dus niet of, maar hoeveel geld Overmars dit jaar zal gaan tellen.